We staan in de rust van DVS Barendrecht. Aart, je wil even een verklaring afleggen, denk ik. Ja, nou, een verklaring in die zin dat we hebben afgelopen maandagavond hebben met de spelers gezeten. Een aantal weken was het al duidelijk of onduidelijk. Zou onze trainer blijven of weggaan? Nou, 18 oktober was het bekend dat Richard volgend jaar niet meer bij DVS zou werken. En dan probeer je nog wel intern toch nog wel de neuzen allemaal dezelfde kant op te krijgen. Maar goed, uiteindelijk is dat niet gelukt. We hebben wel duidelijkheid gegeven. Spelers snappen ook hoe het gaat. En het is ook helemaal geen verwijt naar de trainer of naar de technische commissie. Uiteindelijk heeft Richard ook met gewijzigde omstandigheden en wat andere bemensing in de TC. Dat was voor hem op een bepaald moment ook de reden om te zeggen van ik ben er volgend jaar niet. En dan ga je de week door en dan ga je met elkaar in gesprek. En dan zie je eigenlijk al op een bepaald moment dat het eigenlijk doorloopt in die zin dat dan de dienstbetrekking per direct beëindigd is. En dat hebben we in goed overleg kunnen doen. Het is ook een emotioneel moment, want Richard Plug is een vakman. Maar daarentegen is het ook belangrijk. Ik ben voorzitter van de hele club. En dat betekent ook over een technische commissie, ook over de staf, over de spelers. We hebben contacten met de businessclub. En ik moet wel zeggen, in de afgelopen weken, intern, dan kan de pers die zegt wel eens van er is onrust bij DVS. Nou, ik denk intern is er gewoon rust. Alleen je moet op een bepaald moment knopen doorhakken. Is het zo dat het initiatief voor de beëindiging bij DVS of bij Richard Plug vandaan kwam? In eerste aanleg is het bij Richard vandaan gekomen, maar dat ging in eerste instantie om volgend jaar. Toen hebben we afgelopen donderdagavond hebben we ook nog overleg gevoerd. En toen hebben we op een bepaald moment, heeft Richard ook aangegeven van ik wilde ook een eigen keuze maken. En dat heeft hij ook gedaan. En toen hebben we het afgelopen vrijdagavond, hebben we het in goed overleg, hebben we het rondgemaakt. En in feite is dat ook, je kunt wel zeggen, het is een keuze van de trainer. Maar uiteindelijk is daar natuurlijk toch overleg. Want DVS heeft de keuze gerespecteerd en hij is uiteindelijk degene geweest die gezegd heeft het is goed zo. Ja, want aanvankelijk was het best de bedoeling dat we een trainer zouden hebben voor meerdere jaren. Maar uiteindelijk heeft Richard zelf besloten om te zeggen van op dit moment, ook voor de samenwerking voor de komende maanden, iemand moet ook voelen dat je ook speltechnisch allemaal op één lijn zit. En als dan op een bepaald moment daar verschil van inzicht in komt, dan kan het ook voor een trainer wel eens de situatie zijn dat het minder prettig werken wordt. En hoe nu verder Aart de komende weken? Nou, de technische commissie is volop bezig om ook gesprekken aan te gaan, ook met trainers. En dan moeten we kijken of dat een tijdelijke oplossing wordt voor het komende half jaar, of dat het een permanente oplossing wordt. Jongens hebben in ieder geval aangegeven dat ze gewoon, ze willen er ook voor gaan om het seizoen ook uiteindelijk ook een mooi seizoen wordt. En we hopen nogmaals dat ze ook de lijn van de trainer, Richard Plug, waar ze zo goed mee konden, en Richard ook met de jongens, dat ze uiteindelijk die lijn ook wel doortrekken. Dankjewel.